welkom bij deze nieuwe video. Hier ben ik weer op jullie beeldscherm helemaal klaar om weer een nieuwe adventkalender te gaan unboxen. Dit is de Clarins 2021 adventkalender. Ik heb hem ontvangen in PR en hij kost wat. Het is niet de meest goedkope kalender, dus ik ben heel benieuwd of het geld waard gaat zijn, wat erin zit, of het leuke dingen zijn. En dat ga ik doen samen met jullie. Afgelopen jaar heb ik hun kalender ook al unboxed en ik meen me te herinneren dat ik er best wel blij mee was. Clarins heeft altijd echt de beste beauty producten. Ik denk dat het vooral skincare gaat zijn, want dat is gewoon meestal. Maar ik denk hier en daar ook wat make-up. En make-up maakt me altijd heel enthousiast. Dus ja, laten we het gewoon gaan doen. Vind je het nu al leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze review. Oké, jongens, dit is hem dan. Dit is de Clarins 24 Days of Beauty Surprises adventkalender. Ze hebben dus deze grootte van 24 dagen en ze hebben nog een kleinere versie. En deze is maar liefst €120. Je betaalt wel wat, maar Clarins is sowieso geen goedkoop merk. Dus ja, dit is niet echt heel verrassend. Helaas zie ik online niet staan wat de waarde is van deze kalender. Dat vind ik wel jammer. Maar goed, in ieder geval. Dit is dan hoe die eruit ziet. Ziet er weer heel mooi uit. Heel Clarins-achtig. Hier achterop staat wat er allemaal in zit. En hier ook. Maar daar probeer ik gewoon niet naar te kijken. Because I don't want to know. Als je dus niet wilt weten wat er in de kalender zit, moet je deze video vooral niet bekijken. Oké, als je hem dan openmaakt, is dit wat je ziet. Customize your adventkalender. Dat is leuk. Ik heb nog nooit zoiets gezien in een adventkalender. Wel een heel leuk concept. Je kunt dit dan zo plakken op je adventkalender. Dit vind ik echt heel leuk. Hier is een klein boekje. Wat zit hierin? Oh, hier staat alles wat erin zit. Oké, dat vind ik wel fijn. Want dan weet je gewoon gelijk wat alles is. Hoef je niet nog helemaal op zoek te gaan. Oh, by the way. Ik zal even vertellen wat ik op mijn lippen heb. Sweetie lippotloodje van Murphy. En ook van hun deze lipstick van de Mickey Mouse collectie. In de kleur Bow Babe. En het is een hele mooie lichtbruine nude kleur. Oké, nou laten we gewoon de kalender openmaken. Dit halen we weg. En dit is hem dan. Het is dus zo'n kalender, net als afgelopen jaar. Je kunt hem zo ophangen. En dat is wel een heel leuk concept. De kwaliteit voelt echt heel goed aan. Dit voelt echt heel dik aan. Ook heel zacht. Dit ziet er allemaal heel leuk uit. En je kunt dan, even kijken, deze overal erop plakken. Zal ik dat gewoon doen voor de lol? Kijk hoe leuk. Ik heb hem hier gedaan. Dit is wel heel cute. En je kunt ze gewoon dan overal vasthaken waar jij wilt. Oké, dit vind ik wel heel leuk. Je kunt dit ding ook hergebruiken en dan gewoon, ja, whatever erin doen wat jij wilt. Maar deze kwaliteit vind ik echt wel heel goed. I love it. Oké, er staat hier ook op. Deze adventkalender is recyclebaar. Dus dat is top. Je kunt hem gewoon elk jaar gebruiken. Dus je kunt dan gewoon een adventkalender creëren. En dan gewoon allemaal cadeautjes halen en dan hierin doen. Dat is wel een leuk concept. Oké, nou voor nu is hem dit dan. Ik ga ze niet allemaal opplakken. Because ain't nobody got time. Laten we gewoon snel gaan beginnen, jongens. Waar is nummer 1? Ik moet wel zeggen, hij is wel echt zwaar. Oh my goodness. Oké, ik kan nummer 1 niet eens vinden. Oh. Oh, ik ga stuk. Dit is 1, maar ik heb dit precies op de 1 ingehaakt. Oké. Nou, laten we hem openmaken. Make-up. We krijgen gelijk make-up. De Wonder Perfect 4D mascara. Als je mij volgt, heb je mij al heel vaak horen praten over deze mascara. Deze is zo ontzettend fijn. En de mijne is op. Dus hier ben ik wel blij mee. Deze is echt fantastisch. Dit is echt een hele fijne, vooral lengthening mascara. Hij geeft heel veel lengte. I love it. En hij is ook best wel duur. Dus hier ben ik echt al gelijk heel happy mee. I love it. We gaan verder met nummer 2. Die zit hier. Voelt wel zwaar aan. Dit is denk ik skincare micellaire water. Ja, cleansing micellaire water. Dus om je gezicht te reinigen. Om je make-up eraf te halen. Wel een kleinere versie. 50 ml. Maar ja, cleansing water gebruiken echt heel veel mensen. Dus altijd handig om te hebben om je gezicht te reinigen. Dan gaan we naar nummer 3. Dat is hier. Deze is best wel klein. Oeh, wat is dit? Jolie Blush in de kleur 2, Cheeky Pink. Een blush, een cream? Oh nee, een poederblush. Kijk hoe mooi deze verpakking is. Jongens, kijk even dit, hoe mooi. Deze verpakking is echt heel chic. De kleur is heel mooi. I love it. Het is wel weer een kleine versie, maar ik moet zeggen, ik ga nooit door blush heen. Dus dat maakt mij niet echt uit. Ik ga hem gewoon gelijk even proberen. Ik heb al blush op, maar whatever. Hij is heel mooi roze. Door de roze blush die ik al op heb, is het niet heel goed te zien. We hebben al gewoon gelijk 2 make-up producten. Fantastisch. Dan gaan we naar nummer 4. Die is hier. Kijk wat dit is. Tonic. Deze heb ik al. Deze vind ik heel fijn. Dus ik raad hem zeker aan voor in de douche. I love it. Hier is nummer 5. Dit is een gezichtsgel die het lift. Dus gewoon een crème voor elke dag, denk ik.
Laat me even het boekje erbij halen om te zien wat het precies is. Oh nee, voor je décolleté. Oké, je moet het dus zo hier aanbrengen en dan lift het of zo. Ik weet het allemaal niet precies. Oké, nou dat was 5. Waar is 6? Hier is 6 voor je benen. Wat is dit dan? Oh, dit is gewoon een body lotion. Maar dan vooral gericht op je benen. Dat is wel apart. Het geeft weer energie aan vermoeide benen. Dus misschien handig voor de mensen die hard lopen of veel wandelen of whatever. Ik ben echt zo blij dat je dit boekje erbij krijgt. Want anders had ik het allemaal niet geweten. We gaan verder met nummer 7. Firming Mask. Ook deze heb ik. En ik vind hem ook best wel fijn. Volgens mij heb ik hem nog helemaal niet opgemaakt. Maar dit maakt je huid weer smooth. Vermindert rimpeltjes. En het laat je huid weer glanzen. Nummer 8 is weer een beetje klein. Oké, dit is wel echt heel klein. Wat is dit? Hydra Lip Balm. Oh, een lipbalmpje. Oké, nou dan vind ik het wel weer een beetje oké dat hij zo klein is. Want ja, lipbalm gaat gewoon lang mee. Oké, dit is gewoon dus voor je lippen. We gaan verder met nummer 9. Die is ook weer best wel klein hier zo. Laten we kijken wat hierin zit. Wow, dit is wel echt oké. Dit is wel echt heel klein. Olie, gezichtsolie. Ik vind dit wel een beetje overdreven klein. Een beetje belachelijk. Maar in ieder geval, we hebben een gezichtsolie. Nummer 10, waar ben jij? Oh, hier beneden helemaal. Nummer 10 is weer best wel groot. Ik vind het altijd zo leuk als de vakjes groot zijn. Want dan krijgen we ook altijd iets groots, obviously. Oké, Clarins Velvet Cleansing Milk. Cleansing Milk. Ik zeg heel dat cleansing, maar het is cleansing. Dit is dus ook weer om je gezicht te cleansen. Ideaal als je make-up liefhebber bent als ik, die er gezicht elke dag moet cleansen. Hier is nummer 11. Ook weer relatief groot. Body scrub. Ook deze heb ik al. Ik heb hem nog niet gebruikt. Ik moet hem nog gaan gebruiken. Dus ik denk dat ik deze weggeef. Omdat ik hem dus al heb en nog niet heb gebruikt. We gaan verder met nummer 12. Die is een beetje klein. Hier helemaal boven. Benieuwd wat hierin zit. Ik hoop niet weer zoiets overdreven klein. Ja, we hebben weer iets overdreven klein. Oogcreme. Een hele, hele kleine lifting oogcreme. Nummer 13. Oeh, die is weer lekker groot. Oké, we hebben hier cleansing oil. Dus een olie om je gezicht mee te cleansen. We hebben wel heel veel cleansing producten. Dus echt ideaal voor mensen als mij. Dan hebben we hier nummer 14. Klein rood potje. Dit is een gezichtscreme / gezicht primer. Je moet hem opdoen onder je make-up. En dan maakt het je gezicht helemaal zo smooth en egaal. Dus eigenlijk is het gewoon basically een primer. Daar ben ik wel blij mee. We gaan verder met nummer 15. Weer lekker groot. Oil scrub. Weer een scrub. Ja, dit is een mango lichaamscrub. Dus deze ga ik wel houden, want deze heb ik nog niet. Dan gaan we verder met 16. Ook weer best wel groot. Oeh, hand- en nail treatment. Handcreme. De handcreme krijgen we dan wel weer zo groot. Nou, juist de handcreme had ik niet per se zo groot gehoeven. Maar oké, een goede handcreme. Altijd handig voor in deze koude winterdagen. Herfstdagen, winterdagen. Wanneer is het winter? Ik weet niet eens. We gaan naar nummer 17 hier zo boven in de hoek. Weer lekker klein. Het voelt aan als iets smals. Deze primer is fijn, jongens. Ik heb ook gewoon de grote hier. Dit laat je gezicht echt weer heel mooi glanzen zonder zo te heftig te zijn. Hiermee ga je echt heel happy zijn voor onder je make-up. Dan heb ik hier nummer 18 hier beneden. Hydra Moisturizer. Ik hou van hun Hydra lijn. Die is zo fijn. Vooral hun Hydra masker, Hydra oogcreme. Allemaal super fijn als je een droge huid hebt als ik. Dan gaan we nou verder met nummer 19, toch? Daar zijn we toch? Ik weet het niet meer. Ik ben in de war. Oeh, body lotion. Ben ik ook altijd heel happy mee. Ik smeer me altijd helemaal in. Want nogmaals, ik heb een droge huid. Dan gaan we naar nummer 20 hier zo. Dit is dus het Hydra masker die ik net bedoelde. Dit masker is echt fantastisch. Als je een droge huid hebt. I love it. Oké, we zijn bijna bij het einde. Nog 4 te gaan. Waar is nummer 21? Hier. Weer lekker iets groots. Douche concentrate. Oké, dit is dus voor in de douche of voor in bad. Oh, vooral voor in bad. Ik heb geen bad, dus deze gaat naar iemand anders. Hier is nummer 22. Weer iets kleins. Make-up. Lip oil. Oeh, hun lipolieën zijn fijn. Ik heb er een heleboel van hun. Dit is hoe ze er normaal uitzien in zo'n verpakking. Hun lipolieën zijn echt super, super fijn. Hier ga je echt heel blij mee zijn. En ik ben er ook heel blij mee. Deze gaat sowieso worden gebruikt. Nog 2, jongens. Hier is nummer 23. Beauty balm. Dit moet je gewoon smeren op je gezicht of zo. I'm not sure. Zoiets. I'm not sure. Oké, jongens. En dan last but not least. Nummer 24. De laatste is vaak de leukste. Dus laten we kijken. Lip Perfector. Dit is zo'n lip glossje. Deze heb ik ook al ooit gehad. Heel blij mee. Thank you very much. Even kijken of ik niks ben vergeten. Want jullie weten hoe ik ben. Ben ik niks vergeten?
Nee, volgens mij niet, jongens. Hij is helemaal leeg. Dit was het dan. Nou, dit was dan de Clarins 24 Days 2021 Adventkalender. Laat me weten wat jullie van de kalender vinden beneden in de reacties. Ik vind het op zich wel een leuke kalender. Er zat maar één dingetje bij waarvan ik dacht, dit is echt te klein. Maar de rest is op zich allemaal wel gewoon een goede grootte. Er is ook meer make-up dan dat ik had verwacht. Ik verwachtte misschien echt like één ding of zo. En er zijn een heleboel verschillende producten. Dus op zich, ik vind het echt best wel een goede kalender. Ik snap ook wel dat niet echt alles groot kon zijn, want dan wordt de kalender gewoon veel te duur. Ik persoonlijk zou voor een adventkalender echt maximaal 120 betalen. Dus deze kalender zit echt op mijn persoonlijke max. Maar nogmaals, ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Let me know beneden in de reacties. Nou, vond je de video leuk? Geniet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog twee video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!